Ah, bedtijd voor Gerrit. Oh, Gerrit. Je weet wat ze zeggen. Nieuwsgierigheid legt zout op slakken. Let op je snuffelende oog. Weekdier van me. Slaap lekker, Gerrit. Hey, ik ben hier zo. Even. Ik heb helemaal geen vaarbewijs. Wauw, dat is mijn vaarbewijs. Niet te geloven. Er moet een nieuwe pasfoto op. En ik moet mijn snor laten staan. Wat stom dat ik de belangrijkste vaarregel vergeten ben. Altijd je gordel omdoen. Hé, hey, ik kan vanaf hier de korstige krab zien. Mevrouw Puff, kijk, ik heb eindelijk mijn vaarbewijs. Dat had u gedroomd, meneer SpongeBob. Nee! Auw! Waar ben ik? Ben ik dat? Of ben ik dit? Ben ik nog aan het dromen? Maar dan is dit Gerrits droom. Laat ik daar eens gaan kijken. Wow! Oh, kijk eens wat een boeken. Waar zou Gerrit zijn? Gerrit! Hè? Neem me niet kwalijk, heeft u... Huh? SpongeBob? Gerrit? Hoe durf je binnen te dringen in mijn dromen? Gerrit, je kan praten! In dromen is men niet gebonden aan aardse beperkingen. Wat betekent dat? Kom. Eeuwenlang golden dromen als ramen met uitzicht op een ander gebied. Ochtendgloren bezoedelt de perfecte droom niet met uw wakkere sferen. Laat mij mijn nachten modelleren, zodat die droom terug kan keren. Dat schreef Emily Dickens. Wie? Hier is er een die je vast kent. Er was eens een man in Bagdad die droomde dat hij zijn schoen at. Hij schrok wakker met kracht in het midden van de nacht en zag dat hij niet gedroomd had. Nou Gerrit, jij bent slim. Dacht je dat mijn huisje vol met lucht zat? Bedankt voor de info, Gerrit. Ik ga weer terug naar mijn eigen droom. Let op je snuffelende oog, Spons. Achteren.